goed. Dankjewel. Nou. Wij zijn aan het fietsen. Het is zo mooi waar we zijn. We willen even een ommetje meidje. Maar waar binnen jou Joet op een paard te fietsen? Nou, mijn zuster. Ja. Ken je dat goed mooi? Ja, heel goed. We waren nu 33 jaar together. In hetzelfde huis hè, of? Ja, in hetzelfde huis. Ja. Wat was het leukste om mijn zus op paard te gaan? Nou, je kennen ze helemaal van haven tot god, hè. Dus dat is prima. Ja. Geen geheim? Nee, dat hoeft niet. Ik heb al van hier, dat wil ik al even zeggen, al meer dan 100 kilometer fietst. Al jaar in omjouwing. Ben je dan elke dag op een paard? Of? Nou, wel gauw zeven. En vooral met mooi waar. En het hiet is ik, dan is het lekker op een fiets. Hij een beetje een windje, net het jaaien, mooi genieten van de omgeving en de natuur. En die is je prachtig mooi. En waar je de reis aanst verder heen? Nou, ik denk dat we dus weer richting huis gaan. En we wonen van de middag nog even ergens anders heen. Dus dan moeten we op het tijd weer thuis wezen.